Lianne is even een tas aan het maken voor mij. Ja. Je zit nu er dichtbij. Lukt het een beetje? Ja. Oké. Ja, best wel. Hè. Oké. We zitten op Lianne's kamer. Het is leuk hier. Vind je ook niet? Ja. Kijk eens even. Oh, ja. Oké. Kijk. En lukt het, lukt het, lukt het. Is hij kapot? Nee. Nee, dat moet Nee, juist, maak hem anders nog. dan kan het niet. Ik moet hem even opnieuw Ik maken. hoop het voor je. Ik wil hem echt lenen. Het is een donkerblauw, maar ja, dat zie je niet zo goed, hè? Oh, ze Jawel. zijn die kleuren Nee, blind. nu niet, want het is een beetje donker. Kijk, en deze truitjes mag ik ook lenen van Lian. Heb je ook een keer kleur aan? Ja. Heb ik. Ik heb altijd kleur. Kijk maar. Ah. Donkerblauw. En zo.